Dit is Nieuwsuur Fusranang. President Simons en minister Bauva versterken regionale integratie via strategische samenwerking met Brazilië en Dominicaanse Republiek. Geheim Suriname-dossier over staatsgreep van 1980 toch toegankelijk voor publiek. Verdediging wil vrijspraak in hoger beroep Pikin Saron-zaak. DNA stelt procureur-generaal PG formeel op de hoogte van goedgekeurde vorderingen. 100% tevreden zijn we nog niet, zegt Paul Somoharjo over 1 jaar regering Simons Rusland. VHP eert voorouders op 153 jaar Hindoestaanse immigratie. Rechter verplicht go-to brandstoflevering aan KLM binnen 24 uur te hervatten. DNA bespreekt vorderingen tegen Hoefdraad, Somoharjo en Nur Mohammed. Korpschef Melvin Pinas bezoekt politiebureau Geiersvlijt in zaak kwikontvreemding. Kwestie Dennis Villapark is complex. Nederland draagt eerste drugsspeurhond over aan douane Suriname. DNA keurt wijziging begrafeniswet unaniem goed. Waarom betaalt de gewone burger telkens de rekening? Vraagt Maisha Noyes aan regering Simons Rusland. Dit is Nieuwsuur Fusranang. Het staatsbezoek van president Jennifer Simons aan Brazilië en de missie naar de Dominicaanse Republiek markeert een verandering in Surinaamse buitenlandse politiek naar regionale samenwerking. Simons en vicevoorzitter Melvin Bauva werken aan duurzame allianties met invloedrijke regionale partners om de economie en veiligheid te versterken. In Brazilië is er focus op het verbeteren van logistiek om de handel te stimuleren en kosten te verlagen. De Dominicaanse Republiek biedt expertise in agrarische innovatie. Met ondertekende memoranda en nieuwe vliegverbindingen willen ze zakelijke contacten en toerisme bevorderen. De aanpak bevordert integratie en versterkt de nationale positie van Suriname op lange termijn. Minister Dirk Curry van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur wil dat alle leerlingen in Suriname toegang hebben tot onderwijs van gelijke kwaliteit, ongeacht hun woonplaats. Hij werkt aan betere planning van leerkrachten, digitaal onderwijs en het oplossen van problemen voordat schooljaar 2026/2027 begint. Roosters worden in overleg met schooldirecties vastgesteld en geëvalueerd na elk schooljaar. Curry erkent de uitdagingen door wateroverlast en tekorten aan leerkrachten, vooral in afgelegen gebieden. Het ministerie onderzoekt mogelijkheden voor digitaal onderwijs om deze tekorten aan te vullen. Deze maand start een systeem voor aanmelding van leerlingen om een beter inzicht te krijgen in het aantal inschrijvingen en benodigde voorzieningen. Een archiefdossier over de staatsgreep in Suriname van 1980 wordt toegankelijk voor het publiek. Het gaat om documenten van de Nederlandse Tweede Kamer over de militaire missie in Suriname en de mogelijke betrokkenheid van Nederland bij de staatsgreep op 25 februari 1980. Dit dossier was tot 2060 beperkt openbaar. Maar elke geïnteresseerde kan nu inzage krijgen bij het Nationaal Archief. De stukken zijn belangrijk voor de geschiedenis van Suriname en bieden meer duidelijkheid over de rol van Nederland tijdens de staatsgreep. De verdediging in de strafzaak rond de gebeurtenissen in Pikin Saron heeft in hoger beroep gevraagd om het eerdere vonnis tegen de verdachte te vernietigen. Daarnaast willen ze dat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk wordt verklaard in de vervolging. De verdachten worden beschuldigd van ernstige feiten zoals poging tot moord, zware mishandeling, diefstal met geweld, brandstichting en meer. Tijdens de zitting op 3 juni 2026 werd het tweede deel van het pleidooi gepresenteerd met aanwezigheden van enkele verdachten. De zaak gaat verder op 27 oktober 2026, wanneer het Openbaar Ministerie kan reageren op de argumenten.
PL-voorzitter Paul Somoharjo zegt dat de regering Simons Rusland nog niet alle problemen in Suriname heeft opgelost, maar wel stappen zet om de situatie te verbeteren. Tijdens een persconferentie presenteerde hij plannen op het gebied van woningbouw, basisgoederen, zorg en jongerenontwikkeling. Ondanks de hoge prijzen en verkeersproblemen blijft de regering actief werken aan oplossingen. De partij wil verschillende coöperatieve projecten opzetten, zoals een kredietcoöperatie om sparen te stimuleren en een woningbouwcoöperatie voor betaalbare huizen. Ook wil de partij de distributie van goedkope basisgoederen uitbreiden met afhaalpunten en een bezorgdienst. Ze plannen ook initiatieven voor ouderen, sport en cultuur en willen jongeren betrekken bij politieke leiderschapsvorming. De vooruitstrevende hervormingspartij VHP heeft op 5 juni stilgestaan bij 153 jaar Hindoestaanse immigratie, ook bekend als Prawas Din. Dit staat voor de aankomst van de eerste Brits-Indische contractarbeiders in 1873 in Suriname. Deze immigranten kwamen naar Suriname op zoek naar een beter leven, ondanks zware omstandigheden op de plantages. De VHP benadrukt de belangrijke bijdrage van de Hindoestaanse gemeenschap aan de ontwikkeling van Suriname. Op deze dag eert de partij de moed en vastberadenheid van de voorouders en benadrukt het belang van waarden zoals respect en saamhorigheid. Kortgedingrechter Susanna Chu heeft GoTo Energy Suriname bevolen om binnen 24 uur de levering van vliegtuigbrandstof aan KLM te hervatten. Dit blijft zo totdat een arbitrageprocedure het conflict tussen beide partijen heeft opgelost. Als GoTo dit niet doet, moet het een dwangsom van 100.000 Surinaamse dollar per dag betalen met een maximum van 3 miljoen Surinaamse dollar. KLM moet bij iedere afname de brandstof en een concessievergoeding van $0,30 per gallon betalen. Het conflict ontstond over een verhoogde concessievergoeding, waardoor GoTo de brandstoftoevoer stopte. KLM verzocht om openbaarmaking van regels en opschorting van de extra heffing. Volgens advocaat Hugo Esset zijn er nog veel misverstanden over de wet in staat van beschuldiging stelling politieke ambtsdragers WIPA. Dit viel hem op tijdens de discussies in de Nationale Assemblée over het verzoek van de procureur-generaal om 3 voormalige ministers in staat van beschuldiging te stellen. Esset wijst erop dat de rol van het parlement volgens de WIPA verkeerd wordt geïnterpreteerd. De Assemblée moet alleen beoordelen of de vervolging van voormalige politieke ambtsdragers leidt tot maatschappelijke ontwrichting. Ondanks deze misverstanden concludeert hij dat het parlement goed heeft gehandeld door geen onderscheid te maken tussen voormalige bewindspersonen en andere burgers. De KLM-vlucht KL 714 van Paramaribo naar Amsterdam op 5 juni 2026 had problemen en moest uitwijken naar Port of Spain in Trinidad en Tobago. Het vliegtuig vertrok om 17:33 lokale tijd en wijzigde zijn koers na vertrek. Dit is niet de eerste keer dat er verstoringen zijn. Vorige week moesten KLM-vluchten ook uitwijken naar Cayenne in Frans-Guyana. Hoewel KLM geen officiële verklaring heeft afgegeven, zijn er mogelijk ongunstige weersomstandigheden in het gebied. De passagiers weten niet wanneer de reis naar Amsterdam hervat kan worden, omdat KLM geen verdere informatie heeft gegeven. De Nationale Assemblée bespreekt vandaag 4 mei 2026 de aanklachten tegen 3 voormalige ministers, Gilmore Hoefdraad, Bronto Somoharjo en Riyad Nur Mohammed. De procureur-generaal heeft deze vorderingen ingediend en het parlement moet besluiten over de verdere procedure. VHP-lid Mahinder Yogi zegt dat het parlement het Openbaar Ministerie zijn werk niet moet beletten.
De vergadering wordt cruciaal voor de juridische en politieke afhandeling van het dossier. Gilmore Hoefdraad, de voormalige minister van Financiën, is vandaag opnieuw in staat van beschuldiging gesteld. NDP-fractieleider Rabin Parmesar noemde dit de derde vordering en vond dat de commissie niet goed was geïnformeerd. Ansadi, Vreedzaam en Ingrid Bouterse stemden tegen. Voorts is de ruimte wat iedere minister heeft, de beleidsvrijheid, zeker in deze bij de minister van Financiën, de noodzakelijke te voeren financieel beleid niet duidelijk. Deze en andere vragen die onbeantwoord zijn voor mij een aanleiding, en dat heb ik aangegeven, dat wij niet in voldoende mate genoegzaam zijn geïnformeerd. En als voorzitter van de commissie ben ik daar uitvoerig over geweest. En daarom zal ik ook aan deze stemming niet kunnen deelnemen. Ik onthoud me van stemming, voorzitter. Dank u. Dank u wel, fractieleider van de NDP. Lid Permissen, dan gaan we naar lid Zadi. Stemmotivering? Voorzitter. U heeft een stemmotivering? Ja, Okay. Stemmotivering waarom ik uitdrukkelijk tegenstem. De grondwet heeft de controlebevoegdheid aan één bij wet in te stellen orgaan toegekend, namelijk de Rekenkamer van Suriname. De controle wordt uitgeoefend op de wetmatigheid en de doelmatigheid van de besteding en het beheer van staatsfinanciën, voorzitter. Na de toetsing van de Rekenkamer, als blijkt dat er strafhandelingen zijn gepleegd, kan de PG in actie komen. Verder had het OM tot 2 keren toe Interpol aangeschreven kwestie Hoefdraad. Het was afgewezen en wij weten om te voldoen aan Interpol-standaarden van opsporing en vervolging moet vaststaan dat een opsporing en vervolging geen politieke doelen dient. Bovendien, voorzitter, was Hoefdraad eerder gevonnist voor dezelfde case. Laten wij als land zo min mogelijk blunders maken. We zijn niet vergeten, kwestie Ramsemoed, dat wij als land zijn veroordeeld door CCG. En op grond daarvan, voorzitter, stem ik tegen. En ik wil ook gelijk bij zeggen, bij de volgende stemming onthoud ik me ook van stemmen. Ook de stukken vanuit het OM blijkt nergens dat de Rekenkamer daar zijn oordeel heeft gegeven. Ik dank u. Mag lid Vreedzaam het woord? Voorzitter, in het verlengde van het vorige lid, Sadi, voorzitter, zal ik tegenstemmen. En zoals aangegeven, voorzitter, we zien de onvolkomenheden in de vordering van de PG, voorzitter. We zijn niet voldoende geïnformeerd, vooral op het stuk, voorzitter, met betrekking tot wel of niet de afwijzing van Interpol en de politieke vervolging en het voldoen aan de internationale standaarden, voorzitter. Dus, voorzitter, ik stem tegen. Lid Bouterse. Voorzitter, ik ga tegenstemmen. Suriname is lidstaat van Interpol. Om te voldoen aan de Interpol-standaarden van opsporing en vervolging moet vaststaan dat een opsporing en vervolging geen politieke doelen dient. De PG heeft al 2 keer gevraagd aan Interpol om de heer Hoefdraad op te sporen en te vervolgen. Interpol heeft geweigerd omdat ze vonden dat het een politiek proces is. Iemand die om politieke motieven wordt vervolgd, krijgt zelden een onafhankelijk en onpartijdig rechtsgang. Dank u wel. Dank u wel, lid Bouterse. Voorzitter, lijn heb ik uitgezet eerder, maar door de veelheid van de vorderingen van deze persoon geeft al aan dat het besluit heel makkelijk te nemen zou moeten zijn, voorzitter. We hebben gezien, het is nog makkelijker geworden, voorzitter, daar we zien dat deze persoon reeds voor een andere zaak reeds veroordeeld is, voorzitter. Voorzitter, het is nog makkelijker omdat wij getracht hebben deze persoon te horen, maar vermoedelijk is de persoon letterlijk ergens gedopt voor de justitiële autoriteiten en niet kon verschijnen, voorzitter. Dus in dit geval
kan het niet anders dat wij als fractie aanbevelen om deze vordering goed te keuren, omdat het duidelijk is naar die Surinaamse samenleving dat onrecht, als je geld op welke wijze dan ook onttrokken hebt van die samenleving, dat je daarvoor mogelijk onderzoek niet moet schuwen en dat die voor de rechter moet verschijnen. Voorzitter, en daarom zullen we voorstemmen. Dank u wel, lid Gayadin, fractieleider van de VAP. Na gehoord te hebben de verschillende stemmotiveringen gaan we over tot de stemming. Wie stemt voor, wie stemt tegen, wie stemt voor? Mag ik assistentie vragen van de substituut-griffier? 29 stemmen voor, wie stemt tegen? 5 tegen. Dat wil zeggen dat de vordering tot in staat van beschuldigingstelling van de gewezen politieke ambtsdrager, de heer Hoefdraad Gilmore André, is aangenomen met 29 stemmen voor en 5 tegen. Bronto Somoharjo vond dat er een politieke show wordt gemaakt, terwijl VHP-fractieleider Asis Kumar Gayadin stelde dat de vorderingen de zaak eenvoudiger maken, omdat Hoefdraad al eerder is veroordeeld. De Nationale Assemblée heeft goedgekeurd dat voormalig minister Riyad Noor Mohamed in staat van beschuldiging wordt gesteld. Voorzitter, aangezien de case van Noor Mohamed heb ik aangegeven dat het hier allicht zou kunnen gaan om een politieke motieven. En ten tweede dat het hierbij mogelijk ook verkeerde personen verhoord zijn geweest. En zo zijn er nog tal van andere zaken waar ik als voorzitter van commissie vragen naar heb gesteld en geen antwoord heb gehad. Rest mij niet anders dan me te onthouden bij deze stemming. Mag lid Sadi het woord? Ja. Voorzitter, ter verduidelijking, u bent nu bezig met die case Noor Mohamed. Goed, mijn standpunt is, de case Noor Mohamed onthoud ik van stemmen en ik zal het motiveren waarom. Ik heb hier 3 stukken van het OM voor desbetreffende gewezen minister. Case Noor Mohamed, daar kan ik mij niet verenigen om een besluit te nemen, omdat ook meneer Noor Mohamed, gewezen minister, ja, ook te maken heeft met het WIPA artikel 5. En daarin staat ook dat de grondwet de controlebevoegdheid aan één bij wet te stellen orgaan toegekend, namelijk de Rekenkamer. Die moet oordelen de wetmatigheid en doelmatigheid. En ik heb daarin dat niet kunnen vinden, de vordering van het OM. En daarom onthoud ik mijn stemmen wat meneer Noor Mohamed betreft. Dank u. Dank u wel, lid Sadi. Lid Jones. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, mijn betoog is duidelijk geweest, waarbij ik heb aangegeven dat gezien de manier van opereren van de commissie en als we kijken wat artikel 5 van ons verwacht, is het in politiek bestuurlijk belang qua vervolging. Ik heb daar bij mijn betoog duidelijk aangegeven dat wij juist dat gedeelte niet hebben onderzocht. En alleen op basis daarvan, voorzitter, moet ik me onthouden. Ik heb het eindverslag ook niet getekend. Dat betekent dat ik er niet mee eens ben. Zowel voor de zaak Noor Mohamed als de zaak Somoharjo als de zaak Hoefdraad zal ik me onthouden en derhalve de zaal verlaten. Dank u wel, lid Jones. Lid Somoharjo. Voorzitter, dank u. Mijn partij Pecharluhor doet niet aan politieke opoffering. Een paar dagen voordat Noor Mohamed zijn in staat van beschuldiging kreeg, gaf de voorzitter van de politieke partij aan dat hij zijn politieke partij zou zuiveren. Ik heb gediend onder de toenmalige voorzitter, wij de president nu, samen met een aantal andere collega's die aan de overkant zitten in de Raad van Ministers. En hun hebben
met hun eigen ogen kunnen zien dat er missives waren die getekend zijn door hogere functionarissen. Voorzitter, die functionarissen, zolang die functionarissen niet in staat van beschuldiging worden gesteld of een verzoek daartoe, gaan wij geen sriba opofferen zodat die patakas vrij rond kunnen zwemmen. Voorzitter, mijn partij Pechalor gaat zich niet onthouden van stemmen. Wij gaan tegen de in staat van beschuldiging stemmen van de heer Noor Mohammed. Dank u wel, lid Somoharjo. De fractieleider van de VHP, lid Gayadin. Mag lid Gayadin het woord? Ja, voorzitter. Zoals in mijn betoog hebben we altijd gezegd dat de VHP consequent het rechtsstatelijk beginsel zal hanteren. En wij zullen, hoe pijn dan ook, al is het een lid van ons, een prominent lid, waar er gevraagd wordt voor een vordering is ingediend en gevraagd wordt voor onderzoek, voorzitter, zullen wij instemmen. Wij houden ons aan dit beginsel en we zullen niemand in bescherming nemen. En we roepen juist op dat het lid waarover we praten, of tenminste de persoon waarover we praten, zijn onschuld op een waardige manier zal kunnen bewijzen, voorzitter. En dat roepen we niet alleen vanuit de VHP-fractie, maar we roepen alle leden hier in het parlement op om die verantwoordelijkheid ten overstaande van die Surinaamse samenleving te nemen en voor te stemmen voor deze vordering. Dank u wel, lid Gayadin, fractieleider van de VHP. We gaan over tot de stemming. Wie stemt voor, wie stemt tegen? Wie is voor? Mag ik assistentie van de substituut-griffier voor de telling? Hoeveel heeft u? Ja? 33 stemmen voor. Wie stemt tegen? 2 stemmen tegen. Dat betekent dat de vordering tot in staat van beschuldiging stellen van de gewezen politieke ambtsdrager Noor Mohammed Riyad Joseph is aangenomen met 33 stemmen voor en 2 tegen. PL-fractieleider en ex-minister Bronto Somoharjo heeft in de Nationale Assemblée gestemd voor de vordering van de procureur-generaal tegen hem. Mag lid Permisser, fractieleider van de NDP, het woord? Voorzitter, in de vordering komen we zeer vage omschrijvingen tegen, voorzitter, waarvoor we geen verduidelijking hebben gehad. Voorts is het de vraag of er een speciale reden is dat de verzekeringsstelling van de heer Somoharjo, wat in het vooruitzicht wordt gesteld, dat in tegenstelling is tot de andere vorderingen, voorzitter. Deze en vele andere vragen hebben mij geleid als voorzitter van de commissie, wat ik eerder had aangegeven, dat wij nog geen afdoend, weloverwogen advies konden uitbrengen. En ik ben nog steeds de mening toegedaan dat hier een niet weloverwogen besluit genomen kan worden. En daarom zal ik daarom zal ik me ook onthouden wat dit betreft, voorzitter. Dank u wel, fractieleider van de NDP. Dan gaan we naar de fractieleider van de ABOP, tevens vicevoorzitter van de Nationale Assemblée, lid Brunswijk. Dank u wel. We gaan voor de vordering voorstemmen, voorzitter, omdat betrokkenen zelf heeft gezegd dat hij geen politieke bescherming wilde, dat hij wenst dat hij in staat van beschuldiging wordt gesteld en dat de rechter, het Openbaar Ministerie hun werk kunnen doen. Dus daarom
adviseer ik mijn fractie om voor te stemmen. Dank u. Dank u wel, vicevoorzitter van DNA, tevens fractieleider van de ABOP. Dan gaan we naar lid Vreedzaam. Mag lid Vreedzaam het woord? Voorzitter, zoals is aangegeven zijn er heel veel onduidelijkheden in de vorderingen. En deze vooral, voorzitter, zijn er definities opgenomen waarvan wij niet eens weten wat ze betekenen. Zoals een bijzonder onderzoek dat niet verder is gedefinieerd. Dat wordt aangegeven persoonsgericht onderzoek dat we niet eens weten wat dat is, voorzitter. En wat het OM daarmee beoogt, voorzitter. We weten niet de rechtmatigheid en doelmatige toetsing van de Rekenkamer als enige controlerende orgaan, voorzitter. Zo hebben we een aantal zaken, voorzitter. En ik blijf het zeggen, we zijn niet genoegzaam geïnformeerd door de PG, nog in de vorderingen, voorzitter. En hiervoor, voorzitter, zal ik mij onthouden van stemming. Dank u wel. Dank u wel, lid Vreedzaam. Lid Somoharjo, fractieleider van de PL. Voorzitter, het vertrouwen dat wij als partij hebben rust niet op macht of posities. Het rust op feiten, waarheden en uiteindelijk op Allah subhanahu wa ta'ala. Ik heb net gezegd, ik vind dat niemand boven het volk staat. Geen persoon, maar ook geen instantie, voorzitter. Daarom is het tijd dat ik namens velen de strijd aangaat met het Openbaar Ministerie in de rechtszaal. En zal daarom adviseren dat wij voorstemmen voor het in staat van beschuldigingsstelling van mijn persoon. Ik dank u. Dank u wel, lid Somoharjo, fractieleider van de PL. Dan gaan we naar lid Atompai. Dank u wel, voorzitter. Op basis van de kwaliteit van het dossier, de zwaarte van het besluit en het belang van institutioneel onafhankelijkheid kom ik tot de conclusie dat ik dit niet verantwoord kan ondersteunen. Een zaak waar betrokkenen niet door het OM is gehoord, heb ik geen andere keuze. Daarom kies ik voor een principiële positie en onthoud mij van stemmen, omdat ik geen voorstander ben van straffeloosheid, ook geen voorstander van een politieke heksenjacht, wel volledig, consistent en overtuigend onderbouwd besluit binnen een strikt onafhankelijke rechtsstaat. Dank u. Dank u wel, lid Atompai. Dan gaan we naar de fractieleider van de VHP, lid Gayadin. Voorzitter, indachtig lijn zoals eerder uitgezet en aangegeven, zal de VHP-fractie voorstemmen. Voorzitter, wij vinden ook dat elk persoon de ruimte moet krijgen om zijn onschuld te kunnen bewijzen. En daarom zullen we zeker in dit geval, nadat wij de stukken hebben doorgenomen, dat lid of de persoon die hier ter sprake is, de ruimte bieden om bij de gerechtelijke instantie in staat te zijn om zijn onschuld te bewijzen. En zoals hij dat zelf zegt, de naam van de Almachtige zal hem dan ook zeker beschermen. Dus uitgaande van deze basisprincipe stellen we voor dat we voor deze vordering stemmen, voorzitter. Dank u wel, fractieleider van de VHP. Dan gaan we over tot de stemming. Wie stemt voor, wie stemt tegen, wie stemt voor? Mag ik assistentie vragen van de griffier of de substituut-griffier? 32 stemmen voor. Zijn er mensen tegen? Niet? Dat betekent dat het met 32 algemene stemmen is aangenomen. De vordering tot in staat van beschuldiging stellen van de gewezen politieke ambtsdrager, de heer Somoharjo Bronto Salam Gino, is aangenomen met hoeveel? 32 algemene stemmen. Somoharjo zegt voorbereid te zijn op de juridische vervolg en wil voorkomen dat men denkt dat hij politieke bescherming zoekt. Hij zal de strijd in de rechtszaal voortzetten. Assembleevoorzitter Ashwin Adhin onthield zich van stemmen en assembleelid Ivanildo Plein leidde de vergadering. Na goedkeuring van de vordering zei Bronto Somoharjo op alles voorbereid te zijn. De Nationale Assemblée, DNA,
heeft de procureur-generaal geïnformeerd over de goedkeuring van beschuldigingen tegen 3 voormalige politieke ambtsdragers: Riyad Nur Mohammed, Gilmore Hoefdraad en Bronto Somoharjo. Dit gebeurde op vrijdag voor 14 uur. DNA stemde donderdag in afzonderlijke stemmen in met de vorderingen. Met deze kennisgeving kan het Openbaar Ministerie de strafrechtelijke procedure voortzetten. De beoordeling van schuld ligt bij de rechter. Somoharjo, die ook assembleelid is, stemde voor zijn eigen beschuldiging en zoekt geen politieke bescherming. De korpschef van het Korps Politie Suriname, Melvin Pinas, heeft op 3 juni 2026 het politiebureau Geiersvlijt bezocht. Dit bezoek was gericht op de diefstal van kwik uit een container van de afdeling fraude en de politieacties bij de ontruiming van Danny's Villapark. De korpschef kreeg uitgebreide informatie over de kwikdiefstal en heeft extra veiligheidsmaatregelen genomen om herhaling te voorkomen, waaronder het verplaatsen van in beslag genomen goederen. Daarna bezocht hij de aangiftedienst voor meer informatie over de ontruiming en sloopwerkzaamheden van het Mungra-project. Er is een onderzoek gestart door een speciale eenheid. De situatie rond Danny's Villapark, het Mungra-project, is ingewikkeld volgens minister Stanley Suropawiro. De overheid zoekt naar een duurzame oplossing met aandacht voor alle betrokkenen. Zaken die in de pers zijn verschenen in 2010, 2015. Voorgaande regeringen hebben zich bezig gehouden daarmee. Dat is de kwestie van Danny Villapark. Later was het ook bekend als Anjerpark. Het was dus eigendom van een stichting, Stichting Danny. Door zaken die zijn voorgevallen omdat de bestuurder van die stichting als het ware hypotheken heeft gevestigd op dat terrein. En hij kon dus die schulden niet aflossen. Is het op de veiling gekomen. Een andere stichting heeft het gekocht. Maar in de tussentijd heeft de eerste stichting ook gronden verkocht. Terwijl hij ook hypotheek nam. Dus in feite, de mensen die daar kavels hebben gekocht, niet wetende dat ze in feite kavels kochten op basis van een kaart die niet door het ministerie van Openbare Werken is goedgekeurd. De mensen hebben dus iets gekocht waarop er hypotheken waren gevestigd en ook niet goedgekeurd door het ministerie van Openbare Werken. Die personen zitten dus in feite nu met het probleem dat de nieuwe eigenaar zegt, maar jullie hebben kavels die niet voorkomen op de officiële kaart. En dat is iets dat voorgaande regeringen bezig waren op te lossen. We zijn nu bezig al die informatie te vergaren, zodat we kunnen beginnen waar de vorige regering is gestopt, want die was niet gekomen tot het oplossen van het probleem. En van daaruit gaan we dan oppakken dat dit probleem daadwerkelijk wordt opgelost. En bijzonder voor de mensen, want het gaat hoe dan ook om de mensen die daar wonen. En we hebben het eerder al gezegd, deze regering gaat geen mensen duperen die een huis willen bouwen op een kavel, want iedereen heeft een huis nodig. We hebben allemaal dus dat nodig om te werken aan de ontwikkeling van ons land. Dus dat probleem wordt dan ook opgelost. Stichting Danny heeft hypotheken op het terrein ingesteld, waarna het terrein op een veiling verkocht werd. Ondertussen zijn woningen ontruimd en afgebroken door de nieuwe eigenaar, maar deze werkzaamheden zijn stopgezet na ingrijpen van districtscommissaris Marlon Boudicke. Bewoners hebben een petitie ingediend in de Nationale Assemblée voor bescherming tegen verdere ontruimingen. De minister benadrukt dat de regering niemand wil benadelen die een huis wil bouwen. Minister Stanley Suropawiro
van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB, zal opnieuw een ontslagverzoek indienen voor Ruben Ravenberg, directeur van de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht, SBB. Een eerder verzoek werd ingetrokken omdat een procedurele stap was overgeslagen. De minister zegt dat het proces opnieuw zal beginnen volgens de juiste richtlijnen. Ravenberg heeft aangegeven bereid te zijn functie op te geven onder voorwaarde van compensatie en denkt dat politieke motieven achter het ontslag zitten. VHP-assembleelid Dieuw Sharman is blij dat de regering en onderwijsbonden na acties tot een overeenkomst zijn gekomen. Hij waarschuwt dat afspraken moeten worden uitgevoerd en niet alleen blijven bij beloften. Scholen moeten open blijven voor de leerlingen, die de grootste slachtoffers zijn van sluitingen. Sharman noemt een verhoging van de brillentoelage als positief, maar zegt dat fundamentele onderwijskwesties blijven bestaan. De regering Simons-Rusland moet afspraken met duidelijke tijdlijnen maken. Hij benadrukt het belang van samenwerking tussen onderwijsbonden en stelt dat andere beroepsgroepen, zoals de zorg, de ontwikkelingen zullen volgen om ook actie te ondernemen. Op dinsdag 2 juni is de eerste officiële drugsspeurhond voor de douane Suriname gepresenteerd aan de Havenlaan in Paramaribo. Dit is een belangrijke stap in de samenwerking tussen Suriname en Nederland op het gebied van douane en drugsbestrijding. Na 3 maanden training in Nederland heeft de Surinaamse geleider de opleiding afgerond en is de hond officieel overgedragen. Vertegenwoordigers van de Nederlandse ambassade, douane NL en politie NL waren aanwezig. Het project is gefinancierd door het Nederlandse ministerie van Justitie en Veiligheid en leidt tot de oprichting van een nieuwe hondenbrigade. In de toekomst komt er nog een tweede speurhond. Directeur Chanish Boor van Ice & Cream vertelde tijdens de Afro-Ubuntu-beurs over de oprichting van haar bedrijf. Het idee ontstond vorig jaar, waarna zij begon met het ontwikkelen van haar producten. Ice & Cream verkoopt ijs en smoothies. En Boor heeft altijd een passie voor ondernemerschap gehad. Ze verkocht eerdere producten tijdens de avondvierdaagse en wilde met een eigen product de markt op. Sociale media inspireerden haar bij het uitwerken van haar ideeën. Chanish Boor wil aanwezig zijn op evenementen om haar producten te promoten en streeft naar het openen van een eigen winkel in de toekomst. De Nationale Assemblée, DNA, heeft op dinsdag de wijziging van de begrafeniswet 1959 met 33 stemmen aangenomen. De aanpassing is bedoeld om een moderne en duidelijke regeling voor het begrafeniswezen in Suriname te creëren. De regering zegt dat de gewijzigde wet zorgt voor een respectvolle en hygiënische omgang met overledenen en begraafplaatsen. Het voorstel kreeg brede steun van zowel de coalitie als de oppositie. De voorzitter van de commissie van rapporteurs zou het makkelijk gedaan kunnen hebben, artikel 1, waar er maar één regel, een korte wijziging, wordt voorgesteld. Maar mijn complimenten dat ze uitgebreid is op ingegaan, dat op diverse punten behoefte bestaat om veranderingen op diverse gebieden door te voeren. Zo ook heeft ze per staatsbesluit aangegeven welke staatsbesluiten dringend aangepast moeten worden. Dat betekent dat de commissie en voortvarend, maar nauwgezet het werk heeft verricht van de raadleiding. En dat stemt ons heel goed, voorzitter. Dus ik stel voor dat wij, naar aanleiding van haar presentatie, die wetswijziging, wat ons betreft, snel kunnen doorvoeren, maar tegelijkertijd een oproep doen aan de regering op de diverse voorstellen die er zijn gedaan, de staatsbesluiten, maar ook de integrale en een wijziging van die wet, dat de regering zo spoedig als mogelijk ermee komt. Dank u, voorzitter. En het geheel ontwerp wordt thans in stemming gebracht.
Wie is er voor? En wordt de telling gedaan door de griffier. Wie is er tegen? ...33 voor, 0 tegen en het ontwerp is aangenomen met algemene 33 stemmen. En ik feliciteer u, ook regering. Marinus B. bevestigde dat de regering binnen 4 maanden een uitgebreid voorstel voor verdere aanpassing naar het parlement zal sturen. Iona Edwards leidde de commissie van rapporteurs. Maatschappelijk criticus Maisha Neus heeft scherpe kritiek geuit op het beleid van de regering onder president Jennifer Siemens Gregory Rusland. Ze stelt vragen over de financiële prioriteiten van de regering en waarom gewone burgers vaak de gevolgen van bezuinigingen dragen. Neus wijst erop dat de overheid geld heeft voor WK-uitzendrechten, terwijl leerkrachten wachten op betere arbeidsvoorwaarden. Ook bekritiseert ze de buitenlandse reizen van de president, terwijl medische centra worstelen met financiën. Daarnaast vraagt ze zich af waarom politieke topleden salarisverhogingen krijgen, terwijl uitvoerende werknemers achterblijven. Neus vraagt zich af hoe de overheid buitenlandse deskundigen kan betalen, terwijl lokale professionals niets krijgen. Haar kritiek draait om een scheve verdeling van lasten. De Koninklijke Marechaussee heeft op zondag 31 mei 2026 4 personen uit Suriname aangehouden op luchthaven Schiphol, verdacht van witwassen. Het gaat om 2 mannen van 51 en 39 jaar en 2 vrouwen van 62 en 30 jaar. Er zijn geen details over de omstandigheden rondom de aanhoudingen of de hoeveelheid geld en goederen die mogelijk in beslag genomen zijn. Door privacywetgeving kan de marechaussee geen informatie geven over de identiteit van de verdachte. De verdachten zouden ondernemers zijn met een groot bedrag aan contant geld. Het onderzoek loopt nog. Het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur MINOC nodigt onderwijsbonden maandag 1 juni om 12 uur uit voor overleg. Dit volgt op de oproep van de bonden aan leerkrachten om thuis te blijven. Schoolbussen worden uit voorzorg niet ingezet. En ouders wordt gevraagd te zorgen voor een tijdige ophalen van hun kinderen als er geen personeel op school is. De bonden eisen actie vanwege achterstallige afspraken en financiële verplichtingen, wat leidt tot het vertrek van ervaren leerkrachten. MINOC hoopt op een positieve oplossing tijdens het overleg. De presidentiële werkgroep vakbonden reageert op de aankondiging van onderwijsbonden. De regering Siemens-Rusland neemt de aankondiging serieus. Ze hebben de brief van de onderwijsbonden gelezen waarin problemen worden genoemd zoals jarenlange niet nagekomen toezeggingen en openstaande betalingen sinds 2020. De bonden roepen leerkrachten op om thuis te blijven omdat ze vinden dat de situatie niet langer houdbaar is en de kwaliteit van het onderwijs bedreigt. Er is een overleg gepland met de presidentiële commissie en het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur om te werken aan een oplossing en normalisatie van het onderwijsproces. Assembleelid Putini Atompai, NPS, steunt de oproep van onderwijsbonden aan leerkrachten om maandag thuis te blijven voor een landelijk beraad. Hij vindt dat er duidelijkheid moet komen over verbeteringen voor onderwijsgevenden na jaren van belofte. Atompai benadrukt dat financiële problemen geen excuus mogen zijn voor de lage inkomens en beperkte voorzieningen van leerkrachten. Hij pleit voor een salaris van ongeveer 13.000 Surinaamse dollar en stelt dat de overheid niet de leerkrachten kan verwaarlozen. Atompai stelt dat onderwijs niet voorop staat in de politiek. De onderwijsbonden vragen hun leden om in beraad te gaan totdat er concrete stappen worden gezet voor verbetering.
De regering en de onderwijsbonden hebben een akkoord bereikt over maatregelen om de positie van onderwijsgevenden te verbeteren en het onderwijsproces te hervatten. De overeenkomst bevat afspraken over achterstallige betalingen, toelagen en structureel overleg. De onderwijsbonden zullen hun leden adviseren om het onderwijs direct volledig te hervatten. Concrete afspraken zijn het wegwerken van administratieve achterstanden en het betalen van openstaande overuren eind juni. De brillentoelage voor onderwijzers wordt verhoogd en ook de toelage voor afstandsonderwijs en permanente educatie. Daarnaast worden resterende punten voor toekomstige onderhandelingsronden geagendeerd. Het akkoord beëindigt de recente onderwijsacties in het land. Voor nierdialysepatiënten in Suriname is het overleven niet alleen een medische, maar ook een financiële strijd. Een shuntplaatsing of dotterprocedure kost veel geld, waarvan slechts een deel door het SZF wordt vergoed. Patiënten moeten veel bijbetalen, vooral BASO-verzekerden. Recent werden er berichten over malversaties binnen het SZF bekend, wat het vertrouwen verder heeft geschaad. Er zijn onbeantwoorde vragen in de Nationale Assemblée over de problemen en het gebrek aan een duidelijk beleid van de regering Siemens-Rusland. Suriname beweert universal health coverage te handhaven, maar de toegang tot zorg is niet verzekerd, vooral voor dialysepatiënten. Zonder hervormingen en politieke verantwoordelijkheid blijft betaalbare zorg een loze belofte. President Jennifer Siemens is zaterdag 30 mei 2026 aangekomen in de Dominicaanse Republiek voor een staatsbezoek tot 2 juni na haar succesvolle missie naar Brazilië. Ze wil de samenwerking met de Dominicaanse Republiek versterken, vooral op het gebied van toerisme, investeringen en economische ontwikkeling. Bij haar aankomst kreeg ze protocolaire eerbewijzen en wordt vergezeld door minister Melvin Bouva en minister Raymond Landveld. Zondag beginnen de gesprekken met de Punta Cana Groep over toeristische samenwerking. Maandag ontmoet president Simons haar ambtgenoot Luis Abinader voor een officiële vergadering en ondertekening van samenwerkingsdocumenten. Ook leggen ze een krans bij het Altar de la Patria. De Nationale Assemblée, onder leiding van voorzitter Ashwin Adin, gaat het nieuwe burgerlijk wetboek BW systematisch evalueren. Er komt een overlegplatform en een digitaal meldpunt voor praktijkervaringen. Adin benadrukte dat wetgeving niet eindigt bij het aannemen, maar dat het parlement ook moet controleren of wetten effectief zijn in de praktijk. De bijeenkomst Legal Lunch Suriname bracht verschillende professionals samen om te bespreken hoe het BW geïmplementeerd wordt. Adin kondigde 3 initiatieven aan: het opzetten van een overlegplatform, het openen van een digitaal portaal voor signalen van wetstoepassing en het gebruik van inzichten van de bijeenkomst voor evaluaties.